Dit is de nieuwe Suzuki Swift. En komt hij je bekend voor, dan kan dat aardig kloppen, want hij deelt de basis met zijn voorganger en het ontwerp is er ook duidelijk op geïnspireerd. Maar er zijn toch zeker wel wat verschillen. Maar daarvoor lopen we even een rondje rond de auto. Om te beginnen hier aan de voorkant, we zien deze clamshell motorkap zoals dat heet. Vanwege zijn vorm ligt het als een soort schelp bovenop. Dat is anders dan voorheen en daaronder de koplampen, die liggen ook iets lager in de neus en zijn wat scherper van vorm. En toch, in zijn geheel is het neusje wel heel duidelijk als een Swift herkenbaar. Ook de grill, ietsje smaller aan de onderkant en er is geen aparte afscheiding meer voor waar de kentekenplaat komt. Al met al net even wat anders, maar nog wel herkenbaar als een Swift. En zoals ik al zei, deelt hij zijn basis met de vorige Swift. En dat betekent dat de wielbasis gelijk is gebleven en hij is zelfs in zijn totale lengte even lang, 3,86 meter. En toch zijn de langste flanken ook wat verschillen. Het meest opvallende is eigenlijk deze vouw. Die loopt vanaf de koplampen helemaal over de flank naar achteren naar de achterlichten. Komen we bij de C-stijl. Dat is wat eenvoudiger eigenlijk dan bij de vorige Swift, want dit is nu helemaal zwart. Bij de vorige Swift liep het hier nog een stukje in een punt omhoog met de carrosseriekleur. De achterlichten ook iets eenvoudiger van vorm eigenlijk. Bij de vorige Swift liep dat een heel stuk door nog hier op de heup van de auto. Hier houdt het wat eerder op. Kijken we naar de achterbumper, die steekt iets meer uit optisch. De achterklep lijkt daardoor wat meer verzonken dan bij de vorige Swift. En ook hier een wat uitgebreidere vouw in de achterklep. Als we dan de klep van de nieuwe Suzuki Swift openen, dan komt daar 265 liter bagageruimte tevoorschijn. Dat is ook precies hetzelfde als voorheen. Leg je de achterbank plat, dan heb je wel 10 liter meer dan voorheen. En dat is 589 liter bagageruimte. Het grootste onderscheid met de vorige Suzuki Swift vinden we eigenlijk hier binnen. Want je kijkt tegen een compleet nieuw dashboard aan. Met als grote eyecatcher hier het standaard en altijd 9 inch infotainment scherm. Dat heb je dus ook al op de basisversie. En dat kan in de basisversie ook gelijk al overweg met Android Auto en Apple CarPlay. Een verdieping daaronder zit de klimaatbediening. Nou, dat is allemaal nog gewoon lekker met fysieke knoppen. Wel een mooi displaytje ertussen, maar lekker eenvoudig en functioneel. Door dat infotainment scherm maakt de Swift van binnen wat hoogwaardigere indruk dan voorheen. Daar staat wel tegenover dat het materiaalgebruik nog steeds wel wat aan de karige kant is. Al met al maakt de Swift van binnen niet een al te moderne indruk, ondanks het grote standaard infotainment scherm. Maar hij zit dan wel weer in de basis heel goed in zijn spullen. Hij heeft namelijk standaard al adaptieve cruise control, een dode hoekdetectie, actieve rijbaanassistent, verkeersbordherkenning en rear cross traffic alert. En ook standaard zijn airco, elektrisch bedienbare ruiten voor en achter. Zoals gezegd de Android Auto en Apple CarPlay draadloos. Navigatie, verwarmde buitenspiegels en LED-verlichting rondom. Achterin de nieuwe Swift is het voor mij prima te doen. Ik zit achter mezelf, ik heb meer dan genoeg beenruimte. De hoofdruimte is ook prima. Maar ik ben slechts 1,70, dus ik heb mijn collega van 1,80 ook nog gevraagd om even achterin te gaan zitten. Toch een beetje een idee te krijgen hoe het voor de meeste mensen zal zijn. De technische basis mag dan wel grotendeels gelijk zijn, maar deze 1.2 multihybride is wel nieuw. Multihybride wel met een hoofdletter M, want het is een 12 volt systeem. Maakt op zich tegelijkertijd weer niet zoveel uit, want het verbruik ligt wel mooi laag. Gemiddeld 1 op 22,7 voor de versie met handgeschakelde 5 bak. Over verschillende versies gesproken, je hebt hem ook met een CVT en je hebt hem met all-grip vierwielaandrijving. Nou ja, dat blijft in dit segment toch wel een bijzonder verhaal, dat je voor vierwielaandrijving kan kiezen. Met 84 pk vermogen is hij bovendien ook een stukje sterker dan de instapmotoren van diverse concurrenten, terwijl die tegelijkertijd ook goedkoper is. De vanafprijs van €21.695 ligt echt enkele duizenden euro's onder die van veel concurrenten. En dat terwijl de standaarduitrusting van de Swift, zoals gezegd, al behoorlijk compleet is. Dus dat is eigenlijk wel een belangrijk koopargument voor deze Swift.